De steertefractie van GroenLinks is heel bot schrokken van het nijs uit de FUMO-tafersjochtsrapporten die het in hand binnen van RTV NOF. Daarin wordt duidelijk dat de stielslakken in de centrale as er net zo in liggen als Weenske. Ja, we zijn heel erg geschrokken, met name omdat wij in oktober 2021 hier ook een vraag over hebben gesteld. En ook geschrokken zijn van wat er gaande is. En met name de uitkomsten van dat er toch technische fouten zijn gemaakt in de bouw. Met name de verhoudingen van de staalslakken en het zand. Ja, daar maken we ons erg zorgen over. We zijn er erg van geschrokken en we vragen ons ook af wie is hier verantwoordelijk voor. GroenLinks wil graag van deputaire Fokkers weten hoe dit barrekoe. Nou, we gaan in ieder geval vragen stellen aan GS hierover. En wij willen weten van hoe dit heeft kunnen gebeuren. Wat dit gaat kosten. Niet alleen voor het milieu, maar ook financieel. En hoe we gaan voorkomen dat het in de toekomst weer gaat gebeuren. Want dat is natuurlijk de zorg. Uit de nog te bepraten kadernota, doch blikken dat ook deputaire steden zelfs nooit hebben over hoe de stielslakken in de as liggen. Hij staat wel in de stukken als donkere wolken benoemd. En ja, dan krijg ik toch het idee dat men wel weet van dat er nog wat achterweg komt. En dat er zeker nog consequenties gaat hebben. Er is nevens de rapportage van de FUMO te min rekken houden met alle risico's die het stielslakken met haren meebrengen. Daarnaast is er in de toepassing net goed genoeg zien naar de verhoudings. Ook bij GroenLinks lib je die twijfels. Dat gaat ook nog wel ergens over. Hè? Waar het moet zijn, bij 50 centimeter gaat het hier om toch wel 120 centimeter slakken en 30 centimeter zand. En dat is toch natuurlijk wel schokkend als je ziet hoe het zou moeten zijn. Dus daar zijn we erg van geschrokken. En we snappen ook niet hoe dit heeft kunnen gebeuren en wie daar toezicht op gaat moeten houden.